Het is zondag en ik wil even mijn uitzicht laten zien. Wie kiest nou voor dit uitzicht, dacht ik. Ik zie nou auto's voorbij rijden, maar het is gewoon mooi, omdat ik weet dat het maar voor 1 dag is. Morgen zijn we hier weer weg. We komen van oorsprong uit Almelo en we zijn 25 jaar geleden zijn we geïmmigreerd naar Friesland. In Akkerum, ja. Het meeste werk hebben we hier in Heerenveen en omstreken, sowieso Friesland. En dan is dit een ideaal plek voor ons om te vertoeven. Wat toch je voor werk dan? Gaatjes boren. Betonboringen. Ja, betonboringen. Wij boren en zagen in steen, beton en asfalt is de omschrijving. Ja. Ik moet nou eventjes hier wat gaten boren in deze betonplaat. En dat is om te laten zien hoe die plaat er van binnenuit ziet. Dus dan kunnen ze aan mensen even zo'n propje meegeven. Dan kunnen ze zien welk grens erin zit en zo. Ja. Dat is toch een extra stukje service voor de klant. Ik doe de planning en alles wat daarbij komt. En als wij er straks mee stoppen, dan blijf ik het doordoen voor onze zoon. Die zit ook in het bedrijf. Ja, die woont daar in Paaslo, Gietwan in de buurt. Oh ja. En ik in de camper of? Nee, die heeft er gewoon huis. Ze vinden het prima wat wij doen, maar zelf nee. Dit is het burgergedeelte en de schuur, de garage. We hebben hier de fietsen staan en hier de gereedschappen, de boren. We zijn in totaal, met de bouwvak straks zijn we 5 jaar huisloos. Niet dakloos, maar huisloos. Maar hoe bevalt dat dan? Want het is natuurlijk wel, de rond is wel iets. Ja, maar als we terugdenken, dan de grootste woning die we hadden, ja, dan zit je toch maar op 1 vierkante meter. De vrijheid, het niet meer vastzitten in een woning van, ik kan geen kant op. Dit maakt mij gewoon gelukkig dat ik kan gaan en staan waar ik wil. Als dan vrijdags het werk gedaan is, dan gaan we de grens over. En dan komen we 's maandags weer terug. Het is vandaag dinsdag en we lopen in Lipstad. Kijk eens, hele mooie ruïne waar we nou langs lopen. En die kun je zien in de video van camperplaats Lipstad. Je hebt een YouTube kanaal. Ja, klopt. Hoe is dat dan zo ontstaan? Leven in de camper. Nou, wij hebben een YouTube kanaal Raw Food in Friesland. Daar is mee begonnen. Ik kreeg 10 jaar geleden zo'n beetje last van reuma. We hebben dat uitgezocht waar dat vandaan komt en wat je eraan kunt doen. En toen hebben we dat in voeding gezocht. En dus op een gegeven moment zijn we echt 100% plantaardig en niks bewerkt. Hè? Dus niet wat er uit de fabriek komt of dergelijke, maar ook zo niet verwarmen. En ja, daar heb je zoveel mensen die daar vragen over hebben. En als je dat dan uitlegt, dan laat ze je niet uitpraten. Maar als ik half aan het uitleggen ben, dan hebben ze alweer een volgende vraag. En toen zei iemand, een kennis van ons, die zei, waarom maak je geen YouTube kanaal daarvan? En toen hebben we dat gedaan, Raw Food in Friesland. En als de mensen dan vragen naar, dan zeggen we nog, hier hebben we een kaartje. Kijk maar op YouTube, hè, naar ons kanaal. Ja, dan hebben we het omgeswitcht. Ik had er een kanaal bij kunnen maken, maar ik wist niet hoe dat moest. Dus toen zei we van, nou ja, de Raw Food in Friesland is toch dat is alles al verteld, wat ik wou zeggen. Dus dan gaan we over op dit. Maar iedereen die wat te vertellen had, die begint geen YouTube kanaal. Wat vind je er zo leuk in? Of Jo in ieder geval, want Jo bent meestal aan het woord, hè? Ja. Dan moet je eens kijken waar we staan. Mooi hè? Maakt wel een hoop lawaai trouwens hoor. Ik weet niet waarom dat is. Mijn vader die maakt ook altijd foto's en later ook film met die Super 8. Dus misschien dat het een beetje in de genen zit. Dit zou best kunnen. Maar nou zijn we natuurlijk straks weer terug in Friesland, waar we aan het werk gaan. Voor een paar dagen. Maar dan gaan we vrijdag denk ik. Ja, denk het. Gaan we weer terug naar Duitsland voor het weekend. Hoe is dat dan voor jou? Ja, want dat gaat vanzelf hè. Ja. Je rolt erin en gaat vanzelf mee. Vanmorgen zei ze nog, ik zeg helemaal niks. Nee. Zeg ik wel vaak hoor.